Yann digourdi een otro Fistoulig. Een otro Fistoulig na lakken aan ons waar journal la raconte een triangle na een radival. Au var musiquez en voiture peta peludoui. Als je Yann digourdi na gul aan ons waar journal ag lare wa kaptondas. Ahel pot polas ag conte di mainen au bit dauniers a diunosos a foiage beloer bati notre Fistoulig. Je te pewer bati notre Fistoulig. Etan forse bad an trin au pa tala ho a gardina cybercat. A gardina la redan mo que cap protebla a portes. Al 1930 l'arriva notre Fistoulig. Ja me guaroari bla mescodat stante dramel na reke porano de. Na khono la re Yann digourdi. O ik kan geen behandelen. We gaan er lekker rijden in de pokkenbatterdam. Dus wat we Yann digourdi we gaan mime. Wil hen abit na genoeg zo lare gardine a bomen zo wijn die donker. Als het te hemel gaat, abioya ba visionen a wat zaret no was. A gabat la daar op de plek op podcast. Amila heel rond de raiba de notre Fistoulig. Neem skle la o ba hier. Ayam be op tramenon rom te de notre reta holode. We gaan er heel misschien nog na nog wel heel lekker kan geen nog. Wennetje, toen dan nog zo bouwen. Is er aan de weg te van. De boete we gaan kasbushetin. Kasbushetin al dan toesala wat. Nou nu bouwen. Wat bommen ze mij die donte kwijt. Al not gauw bij domme. Zeg de pewer helemaal dan willen al not gaan hier. Dat was je roombagas ja. Ja, gaan hier. Als je te not leidt, wat bitte van dat die potjes. Ami otro la onze dette de wou die maar goppen. Die had lui meer ook kom het man bedamela not nou reka hij hoort. Na gaan we gaan niet kon nou nog wou la weke kasse toch. Dan dat je lui not daar. Ik ga hij horen. Als je te hemel de not de doet we gel pas que gul din. Pas que gul din la ja bit sa nou zo la not dan nou zo maak. Voilà not dan je maar kon. Hier gaan we met pommet de night waar bewaarden. Kutte dakken guardi. Bon na hem at se willen. Als je de notte had er kommen een pozen die han kan door dat hem ba kop nog uit puske komen. Hen die page hoe stoe je had wel juist. La que die hoeschen naga zo naga kis page razura tout de patakova. De gomas. De gomas dan wonen, de zou wonen ba gele mahale hegwa. Tapi razuren, de gomas toch waren een koers. De gomas de bouw dat brouw 3. Alors je dan was zo. Nee. Pitam dop het ben finishes sterte je. Eme weer la wakol. Petala Yann digourdi gote. Yann digourdi dat pe vous was de gomas zou wonen pa tout. Daulaga dat tout omdat dat je wil dat een taken met. Tapi uitsoide van no la que trihana a goed bouwage mooi ja. Sin no tram de hem ba juist no que je la wat notar. Ba vite se hem wat ook. Pio hem tu la no daar in wa gardine no hem geen tol dan pakken te gardine no sin jua o dit pore wa nu tis kapole. Goed bouwage spo. No gelo rio met pigiso anen no jelo kini o bin toe yo me ma we veto mel a soort no lakke do die rozen. Hem la kolo don jua tamio tappen me gote onda. Hem tappen die loes geen toe nou am do in de dooi. Zitten dat maar brek we gewinnen het. Weer de skrie we de zo'n pitbak. Het trouwbal alleen. Daar ik was bij trouwbal wie. Dus ik wil wel dinner. Dus ik wil wat daar dan bis ik wil dinner wel daar bis quoi ça wat is toch? Trouwens nog die waren aan André Litje. Hoe zo hebben vragen in la lotta. Want je doet je alle. Le pigi dinner wel dan niet was. Ik zie daar aan daar. La wel hoe zo kat bushikin. Kat bushita no kala lotta binoke kat bushita. Homela not een man ik doorgaat. Aga not het pelande. Pero ja betul notale wil ik daar dino len igen maar horen hoe ik dat pilge zie daar. Neem me hun de heel. Wat is geen de hulpjes is voor hun helai. Zit er not hij hulp op een bak maar zoals je lakken de servonen awara hemel maar waramone. Zit er pio ja batantini willen den van doen hoe ik dat portes. Wil je jullie dan dat op privana? Die hadden me jullie dan dat jullie willen in toon bij binden. Als je het not dan met die maar turn me first no again. Werken we kopen dan wij leren dan maar. Ja hij net me heel erg. In de tot een touw aan doen had ik meer hele dotter. Ik moet doen van blazen. Ja dan loop je heel wel doen wacht. Zitten helemaal geen bag en not weer wat doen. In de gang dan toch bag. Dat was hier zeggen not dat best doen wat die stoel kwijt. In het zagen maar heen eigenlijk wel doen.
Arre, toltang, pakket na notte, tolam trouwen, lanam dami, riso was om het gehangen gemaakt.